X-Troy. Snoep wordt gestrooid, ja, iedereen die klapt, ja, handen omhoog, Sinterklaas is in de stad. X-Troy. Snoep wordt gestrooid, ja, Achter het stuur. iedereen die klapt, ja, Achter het stuur. Rijden, autorijden. alle kinderen in het land, ja. Doe maar lekker mee, doe maar lekker mee, doe maar lekker mee. Wil je een Wii of PSP? Ja. Doe maar lekker mee, doe maar lekker mee, doe maar lekker mee. Pietje Piet naar 50 cent, ja. Doe maar lekker mee, doe maar lekker mee, doe maar lekker mee. Alle wensen worden vervuld en iedereen die smult. Coole Piet, die kennen we niet. De vierde van de laatste maand en dan weet je hoe het gaat. Sinterklaas, dus je zet je frisje Nike's bij de haard met een wortel erin. Briefje erbij, Xbox en PS3, ze worden allemaal van mij. Was je gehoorzaam dit jaar, dat je je ding goed op school en je ouders waren trots, dan word je vast goed beloond. Dus 5 december ben je altijd goed gehumeurd en vol spanning wacht je af op het gebonk op de deur, dus hoor je. En ziet de meid er om de hoek, een paard op de stoep en een man met een grottershoek. Waarin staat of je ondeugend was of juist zo zoet. En verdien je veel cadeaus of verdien je billenkoek. Dus onthoud goed, als je luistert naar dit lied, dat Sinterklaas alles hoort en alles ziet. Dus zie je die oude manier staat op tv. Doe dan lekker mee een feest met Sint en Pietje B. alle kinderen in dit land, ja. Doe maar lekker mee, doe maar lekker mee, doe maar lekker mee. Wil je een Wii of PSP? Ja. Doe maar lekker mee, doe maar lekker mee, doe maar lekker mee. Pietje Piet naar 50 cent, ja. Doe maar lekker mee. Doe maar lekker mee, doe maar lekker mee. Alle wensen worden vervuld en iedereen die smult. Coole Piet, die kennen we niet, X-Troy. Ja, dit is voor alle bazen. En dan bedoel ik de Pieterbazen. Want wij representen natuurlijk alle Pieten. En dan moet ik even noemen Klimpiet, Impact Piet, Snoep Piet, ja natuurlijk, dat ben ik. En Shawarma Piet, en natuurlijk Schoorsteen Piet. Schoorsteen Piet, zie jij een schoorsteen in dit land? De functies veranderen naar inbraak Piet, jongen. Betekent dat ze anders in je huis komen? Ja, X-Troy. Snoep wordt gestrooid, ja, iedereen die klapt, ja. Handen omhoog, Sinterklaas is in de stad.